We staan hier vlakbij Munnekezijl Westermolen, het gemaal De Kolk. Wij hebben dit gemaal vernieuwd, zodat de waterbeheersing in Polder Nieuw-Kruisland weer de toekomst in kan. De grote kosten is, we hebben 2,8 kilometer tussen het gemaal en het riviertje de Lauwers op hoogte gebracht. Hier is een heel nieuw gemaal gekomen die de polder grotendeels bemaalt. Daarnaast zijn allemaal watergangen gegraven en ook het gemaal De Blikken bij Kolmerpomp is vervangen. Daar is ook een beter toegangspad gemaakt naar dat gemaal. We gebruikten anders ook altijd het oude op het pad naar de molen, waar ook nog een oud gemaal in stond, maar dat was echt naar vervanging toe. Dus er zijn nu 2 gemalen vervangen door dit nieuwe gemaal hierachter, het gemaal De Kolk. Er is ook gekeken of het gemaal misschien ook bij de Lauwers zou kunnen komen. Nou, dat was qua waterbeheersing niet goed. Lukte het allemaal niet om de pijlen goed te hebben. En er is ook gesproken over de vormgeving van het gemaal. Maar het is ook iets dichter bij de weg gekomen. Als waterschap kijk je ook altijd naar je kosten. Dus hoe dichter bij de weg, hoe makkelijker je er komt, hoe minder rang toerit er ook is. Maar moet je er wel voor zorgen dat de mensen die dichtbij wonen geen geluidsoverlast hebben. Dus dat hebben we allemaal afgestemd met elkaar. Nou, als je kijkt naar het realiseren van een gemaal, dat heeft een behoorlijke ruimtelijke impact. En daar moet je met elkaar goed overleggen. Want er zijn zoveel mensen bij betrokken. Enerzijds de gemeente, dan heb je de grondeigenaren, de aanwonenden, de dorpsbelangen. Dus je moet zorgen bij aanvangproject dat je goed met elkaar overlegt van wat gaat er gebeuren en wat is de invloed voor het gebied en voor de direct omwonenden. Nou, dat hebben we op een hele goede manier gedaan. Je zag bijvoorbeeld de weg, de Oldenborgweg, die zou eigenlijk een half jaar gestremd zijn. Maar door goed overleg tussen wet en schip en gemeente hebben we een noodweg kunnen aanleggen. Een soort bypass, waardoor toch onze dorpen goed bereikbaar waren. Ik wil toch nog even terugkomen op het laatste wapenfeit, zoals je net aangaf. Ja, nee, ik stop straks. Er zijn 18 maart verkiezingen. Ik ben in 1994 al begonnen als bestuurslid en ik heb me niet meer kandidaat gesteld. En dan is het toch mooi dat in je eigen polder daar de laatste oplevering van een gemaal is in mijn bestuursperiode. Het puntje op de i. Het puntje op de i, ja.